Dankjewel. Je hebt maar een droombaan. Dat is inderdaad een droombaan. Ik vind het fantastisch. Alle jaar aardige mensen, altijd een goed zin. En ik vind het wetter prachtig, dus dat is echt een bijkomstigheid. Nou ja, wat was nog meer? Doe je dit werk al lang? Nou, varen doe ik wel heel lang, maar ik ben verleden jaar ga ik een keer varen en nu ben ik van mij ben ik hier inrooster, zeg maar. Echt, ben ik eigenlijk begonnen. En nou ja, ik vond het me prima. Nou maak je even wat lawaai, want nu maak ik hem versleden. Ja, het is weer een kwart ritje eigenlijk. Ja, het wordt nooit langer. Het is van plak naar plak. En ja, nu zit er maar een paar mensen op. En hoeveel mensen zetten jouw oren in een week of in een simmer? Nou, 20.000 in het seizoen. Maar dat hangt er natuurlijk van waar af. Hè? Het is nu een beetje drukker. Kom je wel eens bijzondere figuren te zien of mooie verhalen die je jaren? Ja, dat zeker. Maar dan mag het net druk worden. Maar ik ga ook al mensen getroffen die alleenig zijn, die geen partner meer hebben. Die dan zeggen van nou, we genieten van de rust en de ruimte. En als het dan zo uitkomt en er zijn net volle mensen op het boord, dan kun je daar nou wel eens een leuk parteer mee hebben. Maar de tijd, ja, die moet er wel werden natuurlijk. Eigenlijk is deze boord misschien ook wel ideaal voor speeddaten. Ja, het is net meer om mij wijlijn, maar voor die zou het misschien wel... Ja, nee, er is dus iemand die shut mij wel varen, maar die bellen tegen en dan gaat hier een beltje en dan weten we, daar zit iemand. Of meer, dat ken ik natuurlijk. Wist je dat je er wijze matte? Maar ik maak aan, dus waarom? Wat goed is.